Ik had het verzoek gekregen of door Danny Pauwels door allereerste nonnenvotte challenge wil gaan doen. Kijk, en dan moet de cameraman natuurlijk even in gaan zoomen op hetgene wat daar gaat gebeuren. Want we willen nu eens even zien wie dat dan eigenlijk gaat. Zo'n nonnenvotte challenge. Door Danny de Kiekgans verwonderd. En denkt van, wat gaat me genoeg gebeuren? Is wel een coole skibril. En een coole skibril is dat. Oh jee. Vergun het zie je. Ja. Verzunnen is gespannen wat dat allemaal gaat werden, hey, met de nonnenvotte challenge. Eens kijken. Ziet je dus, de grote slabberlap, de bril steekt toch ook cool, Danny, dat steekt toch echt cool. Ja. En de prinses van Rainbow Club Hander had ook een leuk briltje opzinnig. Een speciaal gemaakt worden natuurlijk, dat briltje. Dat Danny gaat zitten, ik verklaar het even voor de luisteraars op de radio. Daar hangen twee nonnenvotten aan een kuitje. En ze moeten die nonnenvot ohne heng eigenlijk van de koord af eten. En vergunt zie je, waardoor... Eigenlijk is het gewoon een kwestie van wie de grootste moel had, waar. Nou ja, vergunt het zie je. Kan ik zeggen 1, 2, 3 en dan start, ja? Zo jij. Weet je wat ik zei? Ik zei gewoon start. Ja. Dat zoeker is wel lekker. Dat Danny is alleen maar een loetje. Dat Danny denkt ook, ik loetje het zoeker er vanaf en dan vind ik het jot. Oh, weet je, dat is best lastig, want de moest van de onderkant die nonnenvoet proberen er vanaf te eisen. Dat Danny gaat goed, Voor de... Ja, Danny, ik zou bouw zeggen, denk dat je het ze drinken erbij, maar... En dan jeet dat. Ja, dat Danny had hem al... Ja. Nog voor de halfsheet nog, en dan had er Danny het ook geschaft. Ja, oh... En dan voelde er vanaf, en we hadden dan nu gewonnen. Dan had het Femke gewonnen. Oeh ja, dan wordt er Danny zo goed op weg. En dan verluidt ze nog wat, jong. Daar is er een veel duistere bril op. Dat ziet ze nog net. Dankjewel. De eerste winnaar van de Nonnenvotte Challenge is het Femke van Rainbow Club Hander. En vergun eventjes gas geven.